Nou, we staan hier met een hele delegatie uit Meijel, goed gehusteld. Hallo, dames en heren, en de rest natuurlijk. Hallo. Goeie, waarom staan we hier? Wat is de rij? Je hebt hier een jubileum eraan zitten komen? Goed gehusteld, dit jaar jubileumjaar. We bestonden 2 keer 11 jaar. 2 keer 11. En wie is dat zo begonnen, 22 jaar geleden? Ja, 22 jaar geleden is het eigenlijk begonnen met een groepje muzikanten die eigenlijk bij elkaar kwamen omdat destijds de Nico-Joeks ermee ging stoppen. En toen is een aantal muzikanten bij elkaar gekomen van allemaal verschillende verenigingen, schutterij, joekskapellen die er op dat moment waren. En die enkele die zijn eigenlijk uitgegroeid tot een hele schone groep. En die zijn vanaf dat jaar muziek gaan maken, voorop bij de Kieveloed. En dat goed gehusteld sluit dan ook op het mengsel wat er dan al was? Een gehusselde groep, ja. En even een vraagje, meneer. Wij zitten er allemaal bij vanaf het eerste uur. Vanaf het eerste uur is Colinda, die je net geïnterviewd hebt. En ik, zei de gek. Dus wij zijn nog van de oerhusselaars, om het zo maar te zeggen. En we hebben er hier ook nog een paar bij staan. Die zijn eigenlijk vanaf het tweede jaar ook erbij. En de rest van de groep is er later nog allemaal bijgekomen. Dus we zijn nu met 18 muzikanten op dit moment. En ja, wij zijn de 2 oerhusselaars eigenlijk. En Colinda heeft ook de naam verzonnen, goed gehusteld. Dus, en zij is er vanaf het begin bij. En hebben jullie moeten solliciteren? Hebben ze, moest ik ze vooral aardig vinden? Wie zijn ze erbij gekomen? Nou, het belangrijkste was dat ze een beetje muziek kunnen maken. Kozen maken en kennen maken. Want we zijn geen opleidingskapel of instituut of zo. Dus als je bij Goed Gehusteld erbij wilt, dan moet je wel een beetje muziek kunnen maken. Een beetje, als je wilt slagwerk, een beetje ritme kunnen hebben. En voor te blazen natuurlijk, noten kunnen lezen. Als we dan een muziekstukje, dat we dan een paar keer doorkijken. En dat er dan nog een paar keer oefenen erin zit. Nu even een vraag aan Colinda. Ik ken alleen de triangel. Ken ik dat dan bij? Dan ken hij erbij. Als die nog niet werd bespeeld door iemand, dan ken hij erbij. En nu speelt je wel zeg maar, actuele liedjes. Wie komt je aan nog partijen? Wat heel leuk is natuurlijk, ja, er zijn websites waar je ze kan kopen. Maar het is ook natuurlijk leuk om onderling muziekstukken uit te wisselen met andere kapellen. Dus ja, wat is leuker om tegen elkaar op. Gij die van ons, wij die van Ali. Ja, hartstikke leuk. En net als we nou nieuwe groepen, zoals John dan de oude Prinsen van Meijel hebben, zo'n goeie hebben wij nog niet gehad. En ja, geweldig, die gaan wij dit jaar op noten hebben gekregen van hun en die gaan we fijn spelen. Ja. En wie vaak repeteert genoeg per week? Elke vrijdag hebben we repetitie. Elke vrijdagavond tot de vastenavond. En na de vastenavond willen we eigenlijk geen stop doen. Omdat het eigenlijk veel te gezellig en leuk is voor de verbinding, ook onder elkaar. Dat wij hebben gezegd, we gaan een keer in de 14 dagen repeteren. En dan als dan na de Meijelse kermis, begin september, pakken we die elke week vrijdag weer op. En speelt je boet in het carnavalseizoen ook nog ergens? Soms wel. Een paar jaar terug uit OLS in Meijel hebben we op het vriendentreffen op zaterdag over het terrein gedweild. Ja, dat was kei John. We spelen wel eens op de jaarmarkt hebben we gespeeld. Het is ook een beetje afhankelijk, hebben we de bezetting bij elkaar. Zijn we met genoeg man. Maar ja, dat is ons hartje wel voor open. Ja, leuk. En dan gaan we even terug naar Peter. Wie zit met de nieuwe aanwas? Peter, Fred, Peter. Hè? Lig en mij al af. En ik ken hem al een tijdje, dat is het ergste nog. Maar... Geef niks, Dries. Daarom ben ik niet meer zo Laura, dus wat dat betreft. Okay. Loesterig ook nog. Maar vraag je, de jonge aanwas, wie doet je dat bij Meijel? Nou, John dat je dat vraagt, want we hebben de laatste weken hebben we ook op de repetitie weer een paar jeugd erbij gehad. Die we gevraagd hebben en die ook wel aangegeven hebben van dat ze het leukste vinden om bij Goed Gehusteld te spelen. Natuurlijk zit er een klein beetje een leeftijd aan verbonden, een leeftijdsgrens. Zeker met die vastelavondsdag. Maar we hebben nu 4, 5 jeugd die al een paar keer met ons meegerepeteerd hebben. Met blazers, maar ook bij het slagwerk. En zo komen we aan nieuwe aanwas. Want ja goed, we werden allemaal elk jaar een jaartje ouder. En op een duur, ja, dan werden we allemaal wat grezer. En er moet toch van onderuit, en ook van de jeugd, toch wel enthousiaste mensen erbij hebben. Om die kapel, zoals je nou is, in stand te houden. En hebben ze nog specifieke wensen voor iemand? Ze zegt van, nou, is iemand nog toe
een instrument bespeelt, die zoeken van nog? Iedereen die een instrument bespeelt en een beetje muziek kan lezen en maken, die kan zich aanmelden en die is altijd welkom. Nu gaat je dadelijk ook een liedje voor ons doen. Welk liedje gaat je doen? We gaan dadelijk een shownummer blazen waar we eigenlijk al heel lang blazen. En dat is, moet ik even denken, Waanzin. Een echte Duitse slager. En ook met de vastelovensdag gaat hij er altijd in. Ja, dan zou ik zeggen, dan stel ik op en dan heel veel succes. En gefeliciteerd met het jubileum, nog vele jaren. Dankjewel. Dankjewel. Kan we doen. Goed gehusteld, Oet Meijel.